Stone 3. Asking for and giving an opinion. What do you think of the graffiti pieces on this wall? Wat vind jij van deze graffiti-werken op deze muur? What's your opinion on the prints on my bike? Wat is jouw mening over de afbeeldingen op mijn fiets? Do you like Fashionista's new spring collection? Vind je de nieuwe voorjaarscollectie van Fashionista leuk? What are your ideas on the designs? Wat zijn jouw ideeën over de ontwerpen? What are his views on the new website? Wat zijn zijn nieuwe ideeën over de nieuwe website? My opinion is that some parts still look somewhat unfinished. Mijn mening is dat sommige delen er nog wat onafgemaakt uitzien. I guess the designs could use a bit more variation. Ik denk dat de ontwerpen wat meer variatie zouden kunnen gebruiken. I feel they look really attractive and stylish. Ik vind dat ze er heel aantrekkelijk en stijlvol uitzien. It seems to me that it was a clever idea to paint the letters in a different color. Het lijkt mij dat het een heel slim idee was om de letters in een verschillende kleur te schilderen. In my view, the stitching still needs some work, but I like the patterns you used. Naar mijn mening moet er nog gewerkt worden aan het naaiwerk, maar ik vind de patronen die je gebruikt leuk. If you ask me, his creations look very artistic and original. Als je het mij vraagt, zien zijn creaties er heel artistiek en origineel uit. I like the way she arranged the furniture. Ik vind de manier waarop ze de meubels heeft ingedeeld leuk. We don't like how they decorated the photos. We vinden de manier waarop ze de foto's hebben versierd, bewerkt, niet leuk.